welkom allemaal weer aan boord van de Asmara. Video nummer 23 alweer, 23 weken onderweg. Een lange tijd. Het mooie weer is nu wel zo'n beetje afgelopen, lijkt het. Mijn schildersklussen zijn afgelopen, alles is weer opgeruimd. En ik ben nog een beetje rond het Sneekermeer aan het varen en hier en daar wat liggen. Dat ik moet wachten tot zaterdag om in Akkerum een vriend op te pikken die mee gaat varen van Akkerum naar Amsterdam. Dus ik probeer nog wat leuke beelden te maken en wat leuke routetjes tussendoor te gaan pakken in de richting van Akkerum straks. Ik lig nu nog in Sneek, waar ik met mijn stuurautomaat bezig ben geweest. Dus ik zou zeggen, veel kijkplezier en geniet weer van deze weliswaar wat kortere video. Een paar opgeschoten jongelui met veel bravoer. De boot ligt vlakbij een heel ondiep gebied aan een heel dun lijntje en een ankertje. Nou, ze kiezen eieren voor hun geld. Ja, het is hier op de zaterdag natuurlijk wel drukker geworden. Dat mogen duidelijk zijn. Tja, en als je met je boot binnen de ton en de wal door wil gaan, wat al velen voor hem geprobeerd hebben, dan loop je vast. Want deze plek ken ik nou inmiddels wel heel goed. En het is altijd raak. Met figuren die denken even de bocht te kunnen afsnijden. Nou, motor op volle toeren. Mijn boot ligt lekker stil. En van wie is deze boot? Die hier zo prachtig vast ligt in een duidelijk gemarkeerd deel. Maar ja, er zijn mensen die het beter weten. Nou, de hulptroepen zijn gearriveerd. Maar ik denk niet dat die paar rubberbootjes iets kunnen doen. Behalve dat ze een lijn, een val moeten pakken die naar de top van de mast loopt. En de boot schuin trekken. Dan komt de kiel los van de bodem en kunnen ze verder. Otjen! Nou, daar gaan ze hoor. Kopje thee gedronken. Echte Friese familie. De schipper is zo doof als een kwartel, zegt hij me net, want ik gaf hem een paar aanwijzingen. Maar het boeit niet. De dames zijn nog een beetje onwillig, maar de schipper geeft duidelijk commando's. Wat leuk toch allemaal. Terwijl ik op maandag 11 september de Haukersloot invoer en druk bezig was
met het probleem waarom mijn stuurautomaat ineens helemaal dood was en ik de boot dus met de hand naar binnen moest gaan varen, wat ik eigenlijk nooit doe. Stonden daar ineens 2 mensen aan de kant aan de Markriet driftig te zwaaien en te roepen. En ik denk nog, er is zeker wat anders aan de hand met mijn boot. Maar ik wilde toch al aan gaan leggen aan die Markriet, omdat ik toch wilde nader onderzoeken wat er aan de hand was. En nou, de mensen kwamen naar me toe om me te helpen. Blijkt het een oud collega van Martinair te zijn. Een vlieger van Martinair met zijn vrouw, die daar met hun zeilboot lag, de Albatros. Nou, hartstikke leuk natuurlijk. Dus nadat ze mij geholpen hadden met aanleggen, ben ik meteen van boord gestapt. Ik zeg, God Ad, ik heb geen bier meer, dus ik kom een biertje bij je drinken. Nou, dat is een gezellig middagje nog geworden. Ik heb mijn problemen maar even gelaten voor wat ze waren. En hebben gezellig wat gekeuveld. De volgende beelden zijn van Ad met zijn vrouw en die ook in Sneek waren. En we hebben zo... Ja, en zo liggen we dan ineens weer op onze knieën met het hoofd in de bedrading onderin. Want de stuurautomaat bij het invaren naar Sneek schee ermee uit. En ik ben dus nu aan het zoeken gegaan en morgen een afspraak bij Rimare in Sneek om mij nog even eventueel te assisteren. Probleem wel gevonden inmiddels, een zwaar doorgebrande zekering. Helemaal gesmolten. Ah, zo kom je nog eens een auto tegen op het water. Nou, nog weer wat problemen met mijn plotter in Sneek. Lig ik nu net buiten Sneek weer in de Haukersloot aan een Markriet. We gaan even deze Markriet wat beter bekijken om te zien hoe mooi het allemaal is hier. Nou, heb ik te veel gezegd. Schitterend toch, zo'n gebied. Zo, we hebben Sneek nu achter ons gelaten. We varen net de Haukersloot uit. En aan de rechterkant hier zien jullie het Sneekermeer. En recht voor ons is de starttoren. De bedoeling is om
aan het eind van het Sneekermeer hier, aan de bakboordzijde, aan de noordzijde van het Sneekermeer, te gaan ankeren en daar 2 nachten te blijven liggen om morgen verder te varen naar Akkrum en mijn opstapper, mijn passagier op te pikken. Het is 15 september, 10:30 en we varen nu in de richting van Akkrum. Dan gaan we weer door de openstaande sluis bij Ter Herne. Dan gaan we stuurboord uit. Dan maken we even nog wat beelden van Ter Herne. En dan gaan we ergens op de laatste markriet liggen. En morgen gaan we Akkrum in. Ter Herne. De plaats van Hielke en Sietske uit de film Chameleon. Ter Herne, een watersportplaats, puur zang. De Chameleon van Hielke en Sietske. Alvorens deze video af te sluiten, wil ik mijn abonnees toch eigenlijk nog even opmerkzaam maken op het feit dat ik ook een website heb, asmara.cc, waar nog veel meer verhalen, blogs, video's, diapresentaties allemaal op staan. Asmara.cc. Daarnaast heb ik ook een boek geschreven, een lijvig boek, wat 10 jaar reisverhalen in zich heeft en wat een indruk geeft van mijn carrière in de luchtvaart met allerlei leuke anekdotes. En dit is dan mijn boek. De titel is Mijn Vrijheid en de foto van de cover is genomen in Finland. Het is een lijvig boek op A4 formaat en ik kan natuurlijk niet alles laten zien, maar het is in full color. Het is op A4 formaat, wat ik al zei, 400 bladzijden en het is een prachtig document geworden, vind ik al zelf. Dus als jullie interesse hebben in dit boek, onderaan de YouTube video staat een link naar mijn webshop. Het is momenteel te koop voor slechts €39,95
en dat is een inkoopprijs. Er zijn nog 17 exemplaren beschikbaar. Dus ik zou zeggen, op is op en bekijk het op de website. Ook daar kun je in bladeren in het boek en daar staat alles in van wat er in dit boek staat. Veel plezier! Dit is dan alweer het einde van video nummer 23. We liggen inmiddels afgemeerd aan het einde van de mijnensloot die uitkomt bij Akkrum. Ik zou zeggen, ik hoop dat jullie genoten hebben van deze video. Vergeet niet te abonneren op mijn kanaal en tot video nummer 24.